sit here in my hole. De meeste mensen hebben kopjes in de kast. Maar ik niet. Ik heb modelauto's in de kast. En niet alleen hier, door het hele huis. Zowel boven als beneden, de keuken. Het hele huis heen. Nou, hier op zolder heb ik al van alles staan. Dat is meer voor als ik bijvoorbeeld naar beneden op iets uitjongen ben. Kijk hij omwisselen. En dan haal ik hier even dat waai. En dan zet ik beneden dan en van beneden weer naar boven daar. We grow tobacco and we drive trucks. We kill En hoeveel gasten? Nou, ik ga ze beneden lessen teld. En dan zie ik op 400. Maar ik denk het direct, nou hier zit nog wat. En er zit nog iets zolder achter. Daar zit net zo vol meer. Maar ik denk dat jij wel iets van 400 nog steeds. Dus ik denk dat ik een liedje 1000 auto's heb. En Oer had een pasheelverzameling. Maar Leo die had dus een vrachtautoverzameling. Ik ga hier die Frieske vrachtauto's staan. Die van Brand Visser staat hier bijvoorbeeld. Van de Wal. Die van de Poel uit Hunsterveen. Oegema's Hunsterveen. Twee van Veenstra uit Damwaard. Die van Loodsma nog. Uit de Bolzert. En die van Tilterans uit Burgum. Bovenop heb je nog Broesma staan. Maar deze is begonnen. Dit is de eerste auto die ik kreeg. Die kreeg ik van mijn opa. Nou, hier ben ik in Liedstreetje, in de Bergenstraat weer daar. En als je het kent, zo zit een transportbedrijf. Daar wie je ziekersmuiden die hier met zies. En dat wil ik vaak te vinden. Ja, dat vind ik natuurlijk, daar is daar begonnen, hè. Want ja, dan gebeurt er vrachtauto's en imposant. Dat vind je mooi natuurlijk als liedjonkje bent. En dan sloeg ik het om. En dan wist men wist al precies de wijs weer. Maar dan kwam ik weer om. En dan hiek ik het vet aan de handen. Want dan hiek ik mijn handen onder de dissel zitten van de vrachtauto's natuurlijk. En ik ook net zies, want wie vindt ziesplanken. Die lijn daar natuurlijk ook en daar klom ik op aan. Dus dan kwam het zieslucht thuis. Dus hij zei van, oh, best wel precies maar west. Ik zei, ja, ik ben er weer geweest. Nou ja, zij is daar wat begonnen. Maar dat hoop ik eigenlijk. Ja, en ik ging wel eens mee op een vrachtauto, mijn chauffeur. Toen al iets weer, dat weet ik misschien niet ergens zomaar denk ik. Dan ging ik wel eens mee. Maar ik ben nooit vrachtautochauffeur geworden. Nee, vind je dat erg? Of hoe? Nee, dat vind ik niet erg. Nee. Want dan ben ik nog een hoorberoep. Ik ben ook chauffeur, dus distributiechauffeur bij Verwe, de automateriaal. En dan reed ik op een bestelbus en daar reed ik verste route. Van de Leeuwarden naar Jervin en dan weer naar Snits en dan weer om naar Leeuwarden. 3 rondjes op een dag. Ik zit er wel reden en denk van, hé, ja kijk. Ja, geloed soms ook, hè. Als die Scania's haast, maar die V8-motors, dat brult lekker. En vooral als ze dan van die piepen onder hadden hangen. Nou, als dat nice is, dan trilt de hele grond trilt dan. Haak ik soms het rug gewoon niet van de beurs even. Even maar luisteren. Ja, dat vind ik leuk. Ja.